werk, zeg maar. Een boomveiligheidscontrole, dat is een beetje, ja, dat is eigenlijk je werk, maar ook een beetje, moet ook een beetje hobby's zijn. Dus, altijd leuk, altijd andere dingen, ziektes, plagen, ja. Er komt veel bij kijken. Nou, ik was echt wel benieuwd van wat ik daadwerkelijk toe kan passen in het dagelijkse werk. Ja. Nou, daar heb ik toch echt wel nieuwe dingen, nieuwe inzichten heb ik wel weer van deze dag geleerd. Nou, ook echt dingen die je dan ook echt mee terugneemt voor in de praktijk. Dat je zegt van ja, het is niet alleen leren, maar ik Het ga is dit ook voornamelijk echt dat je je toepassen. kennis uitbreidt, zeg maar, waar je in het vervolg gebruik van kan maken. Geweldige dag.